Xavier yan naman. Noko yan na yala man. Man is your luckies man. Is a face of Yaniki. A face of Yaniki yala. Man ya raspa. Is yauna time bro. Is steppers you gisho man. It's askat steppers. Man ya raspa is yauna time bro. Is yauna my bro. Is yauna. Face of Yaniki man. A face of Yaniki yala. Dat is feestdag. Dat is feestdag. Die rasparikotjes mythos. Jouw kuntje wordt alweer gefos. Jouw killers doen geen 6-4 dos. Ik zeg dat is feestdag. Die rasparikotjes mythos. Jouw kuntje wordt alweer gefos. Jouw killers doen geen 6-4 dos. Ik like wow, moet niet stoppen. Van die raspers blij en het toppie. En jouw kuntje wordt een zo hockey. Dat ben een fazzo. Van een longe rat, jouw kuntje moest vastklauw. Dat ben ik wanneer ik dit is Pablo. Van die raspers zit aan een yobo. Van die raspers zit aan een yobo. Van die raspers zit aan een yobo. Ja, osos big, mine niet was. Osos big, mine niet was. Pangi puja lato shot. Ons bak fietsers met die blusa. Daar comitos, ze zijn rikkers. In dat kolen zo OG stippers. Daar geef die beat mos rikkers. Van die blusa als al mythos. Als al mythos. Van die blusa als al mythos. Ja, dan moet je raspa jai wali worry. Nog een dingetje voor jullie man. Meneer raspa. Stampai Fuji shake. Yo holla mujhe shake it say yo baki mujhe vice. Van die blusa osa kick say no stampai Fuji shake. Yo holla mujhe vice ik say yo baki moet vibrate. Van die blusa osa kick ja osas big. Binnen niet van vast. Osas big binnen niet van kast. Brang je puja lato shots. En je kunt maar weer die hus. Die is alweer raspakas. Van je kunt je say Vietnams. Dan krijg je die broezen. Ik praat van die stippers. Ze denkt dat is reckless, maar die raspa laten als mythos. Ja, krijg je die broezen. Ik praat van die stippers. Ze denkt dat is reckless, maar die raspa laten als mythos. Die raspa laten als mythos. En ons asan nou net zo active. Ons asan active. Ons asan active. Die raspa laten als mythos. Ons asan active. Step anak kaya os do not tanaw ni lika. As steppers ini raspas os do not tanaw lika. Os do not lika. Yo kan say os is active. Os do not lika. Yo kan say os active. Os do not lika. Yo kan say os is active. Os do not lika. Yo kan say os is active. As raspas ini steppers. Raspas ini plek. Ini steppers ini plek. Kaiki, saya mutus full. As fast. Saya cokalo. Saya cokalo. As fast, baby girl, let's fast. As fast, baby girl, let's fast. Saya cok. Ayan na saya. As steppers, ini raspas bit os. As steppers, kaya siya ni plek na bit via sek. As steppers, ini raspas bit os. Isa lakta yan ni Kiman, pano siya kanta wajay. Hop, and stop. Di brusa asan opat, sukwaya life. Pai sumaya yas stay fit, sudropot, ufak pabigal jay sopat. Just opat, baby girl. Just opat, baby girl. As festa, ipaita ini process magnum kaya. As festa, ipaita ini process magnum kaya. Is makanong kaya. Di steppers ini raspas. Ekseta may blocky shop ufo kay kandunet tanaw leka for the steppers. Anaplikan, inay kan jisa asan na reckless. Ekseta may blocky shop ufo kay kandunet leka for the steppers ini raspas.